Hallo allemaal, ik ben Emilia. Als je Dishuber of Semi kent, ik heb het t-shirt van Semi, Michiel en Celine. Dus ik heb een axolotl op mijn wang. Wacht even hè. Ik zet de video even op pauze. Ik heb het, wacht even hè. Op de kant. Kijk hoe schattig. Wacht, ik laat ze zo meteen te groeien. Dit zijn ze allemaal. Deze. Een katje. Een giraf. Een... Ja, hoe kan je dit noemen? Een... Ja, die blijven in je vingers. Een axolotl, die heb ik op mijn wang. En een tijgertje. Oké, dus dat zijn de spullen wat ik wou laten zien. En nu de eindresult. Wee!